wie wordt er weer een simmerdag. Een simmerdag die van de morgen betiet begon met mist opplakken, zelfs dichte mist. En ik ga er even een plaatsje van maken, want de boppeloft die vrij helder. En dan weet je, nou dan redt die zin het wel. Maar die zin zoet uit en trog ik dreig hij het, maar omdat er ik nog wel een protte bewolking meer. De simmertemperaturen minder wel en dan is het gewoon warm. Nou, het waar voor de komende dagen, tegen warm zelfs. Joen, is het om een uur wacht, nog altijd zo'n 20 of 21 graden. En er is net volle wind. Vannacht vrij helder waar en vannacht een temperatuur, ik denk dat tussen de 14 en de 17 graden de hegere temperaturen op de eilonen en in het kustgebied. Ja, en dan terug naar morgen. Morgen wordt een dag met zinnen en nog eens een keer zinnen. De topdag van deze weekend. Een stroomdag, een complete, warme simmerdag. Een dag met temperaturen tussen de 26 en de 28 graden. Dat is toch wel uitzonderlijk voor deze tijd van het jaar. En verder hebben we morgen een net al te sterke wind. De wind zal zwak, matig wezen en die komt dan uit het oosten en het zuidoosten waai. In de jontijd is het nog altijd een tegen warm, maar zo'n 23 of 24 graden, dat wordt morgen lang moeten zitten. De nacht is ik warm, maar zo'n 18 of 19 graden en dan zetten we op naar het fruitsjoch. Het fruitsjoch met een vreed waarbij de temperatuur om en bij de 28 graden uitkomt en zinnen en bewolking. Sneeuw 26 graden, zinnen en bewolking. Sneeuw 24 graden, zinnen en bewolking. En dan wordt staan gewoon een kans op een of tongerbui in de jontijd of in de nacht wat grutter. Nou ja, we moeten morgen, we werden in het naaisimmerwaarsje.